Dit is de kamer. Het is nu een beetje kaal, want de bewoner is al een tijdje weg. Dit is een van de 2 leegstaande appartementen bij Integra in Burgum. In het complex je mensen met een behandeling onder begeleiding. Hoewel er plak is voor 6 cliënten, wen je er maar 4. En met de lange wachtlisten in de zorg zit de leiding voor een rietsel waarom de appartementen net vol rijden. We hebben 1 appartement wat een jaar leeg staat en dit appartement staat denk ik een half jaar leeg nu. Nou ja, wij denken zelf dat het te maken heeft met de bekendheid van dit project. Dat het daar een beetje aan schort. Dus we zijn al op allerlei manieren bezig geweest om meer bekendheid te genereren. Dus door middel van flyers, mensen benaderd, organisatie benaderd. En toch op de een of andere manier stagneert het helaas. Integra is een wenlocatie van buurtzorg, een landelijke thuiszorgorganisatie. Buurtzorg denkt dat er leegzoon komt, doordat er in de omjouwing van Burgum net een soort mensen bij dezelfde zorgvraag wenjen. Integra zou mogelijk een te specifieke doelgroep aanspreken. Overdag is hier niemand. Hè? Dus wij werken tot 9 uur 's morgens en om 3 uur 's middags is er pas weer iemand. Dus mensen die echt veel aandacht en veel zorg en begeleiding nodig hebben, dat wordt toch lastiger. Dirk, hi. Achter deze door wennen Dirk. Simone en hij meid ze joert een boodschappenlistje. Cola light. Geef me maar een beetje cola. Dirk went al 23 jaar bij Integra. Het mooiste vindt hij de gezelligheid. Als Dirk en Simone bewenners thuiskomen van de besteging, moet ze zijn waar in de meerskippelijke wenkamer. Dan drinken we koffie en dan gaan we even de dag doornemen wat we beleefd hebben. Simone en haar collega's zijn intussen druk op zoek naar nieuwe bewenners. Mogelijk krijgt de gemeente ook een rol in het terugverwijzen van potentiële cliënten. Mochten de appartementen net onder de man komen, dan overweegt het buurtzorg om die open te stellen voor mensen zonder zorgvraag. Al is dat net wat de leiding van Integra voor eigen had. Dirk zou wat extra gezelligheid in elk geval net slim vinden. Die leegstaande ruimtes, dat is toch een beetje zielig.